vind Moederdag... ik hoorde nou, ik las het in de krant of ik las het ergens op internet, ik weet niet precies wat... dat er heel veel scholen zijn die schaffen het af, hè. Dat er cadeautjes worden gemaakt voor moeders. Dat vinden ze gedoe, want de vader vindt ze ook gedoe. En nou, ik ben het daar helemaal totaal niet mee eens. Ik denk, ik zit ieder jaar bij mijn moeder. En het is een secreet. Eerlijk is eerlijk. Het is een kreeg van de bovenste plank. Je zou er niet als moeder, niemand als moeder gunnen. Maar toch heb ik dat zal ik zeggen, ja. Kijk, ze hebben een leuk hondje ook. Dus dat is ook altijd leuk. Hè? Ga ik alleen voor het hondje. Moederdag moet erin blijven, ja leuk. Ja. En wat neem je dan mee voor moeders? Bosbloemen. Ik laat er altijd het financiële jaaroverzicht zien. Want ik neem het 1 keer per jaar met Moederdag neem ik het financiële jaaroverzicht mee. Want dan ben ik dan altijd voor haar, hou ik het allemaal bij. En dan ja, misschien nog een doosje van bons of zo. Ja. Ja, je bent mijn moeder niet. Ja, nee, dat was eigenlijk niet voor mijn moeder. Ik zat ooit bij de praatclub, hè, bij de praatgroep in Almere. Almeerse mannen boven, zo heette die club. En op een gegeven moment kom je dus allemaal zeggen, zit je zo rond zo'n tafel, weet je wel. Dat is allemaal mensen, ja, ze hadden mij gevraagd erbij, wat moet ik bij zo'n club. Maar goed, ze zaten allemaal een beetje in het benarie. En ze zaten onder de duim bij de moeder. Bij de vrouw bedoel ik. Dus ik heb tegen die jongens, dus iedere keer zei ik het weer. Er zit er eentje te zuren, weet je wel. En ik moet weer boodschappen doen en ik heb geen zin en ik ben gepensioneerd. En ik heb heel even lang gewerkt. Dan zeg ik, weet je wat jij moet zeggen tegen haar? Je bent mijn moeder niet. Zo kwam het iedere keer. Je bent mijn moeder niet, je bent moeder. Ik zeg, ga een liedje opmaken.